Oh, even sliepen. Hij chillt. Chillen. We kunnen ik goed chillen. Deze heeft vieze voeten. Ja. Een keer basterie. Ja. Een keer basterie. Borstelen, ja. Ja. Basterie. Ik wil niet haaien. Ik wil niet haaien, man. Nou, dat is mooi. Ik wil er bij. Ik wil er bij. Ik wil er bij. Deze is de man. Ja. En wist ik wie de huid is? Nee, niet het man. De pony van Boerijn. Johnny. Johnny, Ja. waarom is het dan al green? Oh, hier even. Oh ja. Maar ik wil niet gooien daar. Dit is net te dichterbij. Kom hier even bij me zitten. Het schrikt. Ja. Hoe is die ijzerlijk? Nou, wat hier Ronneke we betocht. Pizza! Nou, dan maar voorzichtig, hé. Dat kan eigenlijk net, hè? Dus ik ken het net. Wat leef. Misschien ik wil een knopje. Ja, dan maar. Waarom moet hij nou circussen? Oh, hij is nog een baby, die moet heel vaak koesen. Maar de man net. Hé, de mem die stiet gewoon hier te staan. Die had te wachten. Daisy. Maar die moet nog een baby hebben. Ja, Glendy krijgt ik nog een baby. Dat denkt ze dat hij pizza eet, hè? Hé. Hallo? Pizza, dat is zo toch? Ja. Maar eigenlijk is het er wat oors betocht. En dat is Peach. Van Mario, de prinses. Prinses Peach. Dus dat vonden we wel hartstikke toepasselijk. Want dit is Daisy. En de tweelingzus van... Oh, wat leer. De tweelingzus van... Wat is dat daarboven? dat is een tekening van vorig jaar. Van Faya, dacht ik. Maar de tweelingzus van Daisy is Peach. In Mario Nintendo wereld. Ik wil even bij Daisy. Ja, Ik wil even bij Daisy. wat leer. En die is wat van zijn Martin stuk. Ja, ja, zwiept. En ik heb een keer leren skiën. Jawel. Waarom moet ik die nooit leren? Wie? Daisy. Nou, deze stiert gewoon even. Hoe hebben die notities? Oh, daar komt molk uit. Ben dat de rietjes? Ja. Ik heb een rane van kuilmakken. Dus ik ben benieuwd wat er van overblijft, want deze eet alles op. En dan hoop ik
dat Peach wat beter in de box blijft. En hij wil eten. Ja. Deze komt zien, die zei, wat met dat bij mijn baby? Renze Janko, Rising Star en Pieter. Hé Ryan, wie is dit? En wat worden zo sissertjes, Johnny? Johnny als een baby. Wat het, Johnny? Een baby. Een baby, hè? En mijn maatje moet ook nog doen. Nee, ik denk erom maar Johnny, hè? Ik denk dat hij blij is dat ik er ben. Ja. Even zien, dit is Mathilde. Is dat Mathilde? Ja. Hoe ken dat nou? En dit is... Oh, wie dat nou? Reina? Rijtje. Ja, dit is Reina. Sanne en Marije. Dit is Jacobien bij Yvonne. Ja, dat is Yvonne. Is dat Yvonne? Nee, hier, dit watje. Dat een vrouwtje, is dat Yvonne? Ja. Dit is Yvonne. Lieve Yvonne. Iets krijgt. Ik denk dat ze iets sliepen. Ja, ik ga even lezen. Een gappie. Ik denk dat ik beter op die kast stillen. En hier hebben we Hester en Willem. Denk om stroom, hè? Hester. En... Hallo? En ik weet het niet. Willem. En ik weet het net. Hester zit ervoor. Grutta Toscan. Ja. Is dat ook zo'n Greta Tosken? Beetje. Johnny. Ginny. Frida. En deze. Ja, die heet waarschijnlijk Wimmy. Maar misschien ook wel Senna. Weten we nog net. Of gewoon heel wat anders. Uniek. Ze willen heel graag naar binnen. Maar het is nog maar 6 uur, jongens. Ik kan dan wel even lekker eten. Sally.
Wonder. En daar is Rijntje. Peach en Daisy. En Geertje. En jij, Lisse. Lepeltje, lepeltje. Faya en Juke. Juke is mijn best. Ik hou van Juke. Leef nou. Kiki. Silou. En Roland. En Rijntje. Toch? Ja. Ik moest even zien wat uniek staat daar. Sally. Hey, Wonder.